Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. Vanuit een zonnig Middelburg ben ik hier met Edwin uit Kloetingen. Dat klopt. Geboren en getogen? Geboren in Zierikzee. Geboren in Zierikzee. Ja. En hoe kom je in Kloetingen terecht? Ja, Kloetingen, als je op je 8e naar Goes verhuist, dan kom je er later achter dat Kloetingen gewoon heel leuk is. Een dorp wat aan Kloetingen of aan Goes vastzit. Het is een mooi dorp, hè? Ja, dorpse kwaliteiten nog, dorpsverenigingen, heel actief. Vooral Koningsdag wordt heel groot gevierd daar, dus leuk wonen. Er is altijd wat te doen. Altijd wat te doen. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik werk bij Emergis en de maatschappelijke opvang. Emergis heeft volgens mij 1500 medewerkers in Zeeland, dus dat is een hele grote organisatie. Maar jij kunt te voet naar je werk. Ik zou te voet naar Emergis Kloetingen kunnen, alleen ik werk ook in Hulst, Oostburg, Goes en Middelburg, dus dat is niet te voet te doen. En heb je dan vaste dagen? Ja, of is het maar net hoe het uitkomt? Het is een beetje wat er aan de hand is overal in het land. Maatschappelijke opvang is niet van vaste dagen, maar is van de dynamiek. Waar gaat het fout en waar gaat het goed? Dus dan... En maatschappelijke opvang, gaat het dan over kinderen of over volwassenen? Het gaat over kinderen en volwassenen. Dat zijn dus mensen die even alles zijn kwijtgeraakt tot dakloosheid. En dan hun leven weer willen opbouwen. Mooi werk. Heel mooi werk, ja. En ben jij goed in spelletjes? Ik wil graag winnen. Ik ben niet goed in spelletjes, maar ik wil graag winnen. Nou, vandaag win je in elk geval van jezelf. Nou, fijn, dat is al een opluchting, hè? Zeker, zeker. Je krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om de plaatjes goed in je op te nemen. Daarna draaien we ze terug. En dan is het aan jou om de goede combinaties bij elkaar te zoeken. Een goede combinatie levert 10 punten op. Een foute, dan gaan er 5 af. Maar bij die goede krijg je ook nog een vraag over Zeeland. En daar kun je weer 40 punten extra mee verdienen. Zullen we er gewoon maar aan beginnen? Ja, laten we gaan beginnen. Heel veel succes. En concentreren. Je tijd gaat nu in. En let niet alleen op degene die vlak bij elkaar staan. Maar begin met de moeilijkere, hè? Heb je die al gehad? Best moeilijk uit, ja. Tijd is om. Ja. Welke bordjes wil je draaien? Nou, 7 en 13. 7 en 13. Categorie sport. De eerste 10 punten zijn binnen. Wie is dit? Okay. Op de foto. Oh, Is dat A, Oh. Danny Blind? Okay. Is het B, Rick van Drongelen? Nee. Of is het Jean-Paul van Hekken? Ja, duidelijk Jean-Paul van Hekken. Je bent wel opgelucht dat het meer keuze is. Nou, deze had ik wel geweten zonder de meer keuze. Dus. 9 en 15. 2 keer de boerin. Ja. Welke Joodse dagboekenschrijfster is uitgeroepen tot grootste Middelburger ooit? Is dat Anne Frank? Is dat Betty Gideonsen? Of is dat Etty Hillesum? We moeten kiezen tussen B en C. En dan gaan we voor C. Wat denk je, wie klinkt het bekendst? Ja. Het is goed. 100 punten heb je al binnen. Ja. Nou wordt het lastiger. 8 en 10. 8 en 10, ja. 2 keer Zeeland. Aardrijkskunde. Waar ligt Plankenpoortje? Ligt dat bij Vrouwenpolder? Ligt dat bij IJsendijken? Of ligt dat bij Poortvliet? Vrouwenpolder denk ik niet. IJsendijken kan ik het ook niet plaatsen. Dus ik denk dan Poortvliet. Ben ik het minst bekend over. Nee, het is toch bij IJsendijken. Toch bij IJsendijken. Als je volgende keer aan het werk in de buurt bent, er even langs rijden. Ja. Ik ben er veel geweest, maar... Ja, nu wordt hij lastig, hè? Nou wordt hij lastig. Waar gaan we hem uithalen? 1 en 4? Nee. 2 en 5? Hey. Okay. Dan wordt het 1 en 5. Ja, een vraag over Zeeuwse dialecten. Wat zijn tingels en broeiers? Zijn dat bessensoorten? Of zijn dat brandnetels? Of zijn dat familieleden? Ik denk B. Ja, brandnetels is goed. Ja. Jij komt zelf van Schouwen, daar zeggen ze volgens mij broeiers. Dat zou kunnen. Op mijn 8e daar vertrokken. Dus... Doe
6 en 11. Dan is het 2 en 6. En 6. Juist. Een vraag over amusement. Wie vertegenwoordigt Zeeland dit jaar op het Regio Songfestival? Is dat A. Bobby Ark? Is dat B. Emma Heesters? Of is dat C. Sykes? Dan ga ik voor A. Nee, het is Sykes. Sykes, oh, die had ik moeten weten. En let op, hè, want wij denken dat hij gaat winnen. Nou ja, hij komt heel vaak voorbij. Maar... Ja. Dan zitten we aan 11 en 12. Oh, dat pannetje, dat zag ik bij 16. Nee, dat was toch niet? Het boek van 3. Nee, dat was het 4 en 16. En 16. En nu is het inderdaad goed. Kunst en cultuur. Welke bekende Nederlandse kunstschilder werd in 1853 in Middelburg geboren? Was dat Vincent van Gogh? Of was dat Piet Mondriaan? Of Jan Toorop? Oeh, dit is best een lastige, ja. Jan Toorop ken ik niet, maar daar gok ik daarop. En dat is goed gegokt. Ja, Vincent van Gogh was natuurlijk een Brabander, hè? Ja. Dan 11 en 12 hadden we die. Dan we even 14. Kijken. Oh ja, en 12. Dat is die pan, hè? Ja, dat is de pan. Culinair. Welk restaurant met een Michelinster ligt het dichtst bij België? Zou ik moeten weten. Is dat restaurant Spetters? Of de Kromme Watergang? Of het Vlasbloemeke? Dan denk ik B, de Kromme Watergang. Nee. Nee? Dat is, nee. Het Vlasbloemeke is Koeacht. Oké. Dus dat ligt echt op de grens. En Spetters is Breskens. Oké. Vlasbloemeke heeft nog niet zo lang de Michelinster dan waarschijnlijk. Ja, toch wel Toch al, wel? hoor. Oké. Ja. Wauw. Niet mijn wereld. Dan 17 Ze zijn bijna op. en 3. 2 keer de uil. 10 Ja. punten erbij. Wanneer is het kreeftenseizoen? Let goed op. Is dat van eind maart tot juli? Is dat in april en mei? Of is dat van september tot eind oktober? Ja, ik weet wel wanneer het mosselseizoen is. Maar dit is het kreeftenseizoen. Wanneer halen ze nou die eerste kreeften uit het water? Ja, ik zou denken april, mei. Het is nog ietsje eerder. Nog iets Eind eerder. maart en dan tot juli. Oké. Nou, Wordt de deze laatste. makkelijk? Dat moet Nou, lukken, hè? Die gaat lukken, ja. Een algemene vraag. Hoeveel vrouwelijke burgemeesters zijn er op dit moment in Zeeland? Oké. Zijn dat er 3? Zijn het er 4? Of zijn het er 6? Nou, dan ga ik voor 3. Zo te Het dubbele. Zoveel. Ja, zeg. mooi toch? Jazeker, Hè? maar Ik zou zeggen, zijn er 13 in totaal. ja, precies. Ja, ik denk, en Goes en Middelburg geen vrouw, dus maar Je hebt in totaal wel 225 punten gehaald. Dus dat is echt heel goed. dat is netjes. En je wint graag. Dus nou ja, je hebt van jezelf in elk geval gewonnen nu. Dit was de zomertour voor vandaag. Ik hoop dat je het leuk vond. En graag tot de volgende. En ik heb voor jou nog een cadeautje. Ga je wel eens naar het strand? Ja, heel vaak. Ja, en waar ga je dan? Nou, het liefst overal een beetje anders. Dus Vlissingen, Disselhoek, Zuiderlanden.